Ja, dit was een van die afbeeldingen waarbij dan een kerkraam op de achtergrond te zien is. Daar zijn we toen tactisch op gaan zoeken. Er is software voor ontwikkeld om alle kerkramen eigenlijk in Nederland te bekijken. En uiteindelijk kwamen we dan bij dit kerkraam hier terecht. En aan de hand van de positie konden we eigenlijk precies vaststellen waar de woning van de slachtoffer was. Elk detail van de foto's en filmpjes met kinderporno wordt nauwkeurig onderzocht door de rechercheurs. Die lijkt al heel erg op wat je hier zo ziet. Want elk object kan een aanwijzing zijn die ervoor kan zorgen dat het slachtoffer gevonden wordt. Door zo te zoeken is het in 130 zaken gelukt om het slachtoffer te identificeren. We proberen natuurlijk daarnaast via het slachtoffer ook te kijken naar de verspreider van het materiaal of de feitelijke misbruiker. Omdat die feitelijke misbruiker natuurlijk gewoon degene is die dat materiaal maakt en plaatst en verspreidt. En de politie gebruikt er de modernste technieken voor om kinderporno op te sporen. Nou, je kunt je voorstellen dat op een mobiele telefoon tegenwoordig ook heel veel afbeeldingen terug te vinden zijn. Daarvoor hebben we bijvoorbeeld dit apparaat. Dit apparaat stelt ons in staat om een kopie te kunnen maken van zo'n toestel zelf. Leslie Lindner is een van de 150 kinderporno-rechercheurs in Nederland. Nou, misschien als we die fabrikant eerst even benaderen, misschien dat we daar nog iets uit kunnen halen. Ja. Haar team wordt bedolven onder de meldingen van kinderporno. Afgelopen jaar waren het er 18.000. Dat is meer dan ooit. We redden het gewoon niet meer. En we moeten keuzes gaan maken welke zaken we wel en niet gaan oppakken. En de trieste kant van het verhaal is dat er dus slachtoffers zijn waar we geen idee van hebben. Het is een pijnlijke constatering. Maar ze blijft gefocust op het vinden van zoveel mogelijk slachtoffers. De andere kant van het verhaal is dat op het moment dat je een kind uit zo'n misbruikssituatie weet te halen met elkaar, dat een van de mooiste dingen is die je kunt bereiken in dit werk. Dat jij ervoor, dat je eraan bijgedragen hebt om zo'n kind uit de meest zwarte periode misschien wel uit zijn leven te halen.